Ik ben Richard Bos en ik ben de schrijver van de strip, het scenario, en ik heb het ingekleurd en Charles heeft het getekend. Ik ben Charles Guthrie, ik ben fulltime striptekenaar. Ik werd 1,5 jaar geleden gevraagd door Richard om of ik het zag zitten om aan deze strip te werken. Het leek me heel leuk. Ik kreeg steeds gewoon de schetsen van het verhaal van Richard. En ik heb het verder gewoon uitgewerkt. Zoals hij de layout deed, heb ik gewoon de tekeningen verder uitgewerkt en geïnkt. Soms, op een paar pagina's wist ik niet precies hoe dat zat eigenlijk. Ja, want dit was een historische strip. Ja. Dus de achtergronden moesten een beetje goed kloppen. En daarna, als ik goedgekeurd was, kon ik gewoon alles inkten. En daarna scannen en naar Richard mailen. En dan gingen die stukken lezen in het tresor. Dus al die beschrijving van de rechtszaken uiteindelijk. En daardoor vormt je dan het verhaal van hoe dat was, zeg maar, in die tijd. En toen had ik ook al het beeld van dit. Ik wou het strip dus niet laten gaan over die vrouw zelf, maar over wat mensen die eromheen zaten. En die personen werden daar ook in genoemd, dus dat was heel mooi. Dus je kon dan, dat vormde zich langzamerhand al dat verhaal gewoon. Verder werd je er vrij in gelaten om het scenario te doen zoals je wou. Ik vond de stijl ook om te doen. Het verhaal sprak me ook aan. Dat het een beetje ouderwets is, was ook leuk, vond ik. En de karakters vond ik interessant om te tekenen. Een beetje semi-realistisch is, maar ook gewoon het onderwerp is een beetje. De vrouw is een beetje een soort, niet. Ja, de vrouw die in voorkomt is een beetje een beetje raar figuur. Ze wil een man vermoorden en de dochter is ook niet helemaal een nette dame, zeg maar. Kijk, het boek gaat over een moordzaak, een vrouw die haar man vermoordt. En voor de strip hebben we juist gekozen om op dat niet in beeld te brengen, maar zeg maar een stukje daarvoor. Dus dat je een beetje wel de sfeer meepakt, maar de moord zelf komt niet in de strip voor. Het gaat juist over een mislukte poging tot de moord.